Ik ga vandaag weer even een beetje op de gezonde tour. Ik wil het eikeltje. Met dit krokant ook weer. Ja. Nee. Hallo, goeie. Morgen. Het is vandaag maandag. Weer een nieuwe week, nieuwe ronde, nieuwe kansen. En Bart is jarig. Ja, dus Jola die is even Bart zijn ding aan het fixen. En we hebben de tafel gedekt. En nou, even wachten. Ja, komt ie. Ja. Birthday. Wow. Dankjewel. Normaal op maandag doe ik natuurlijk altijd de zwangerschapsupdate. Maar die had ik afgelopen woensdag al gedaan. Omdat ik het leuk vond om het dit keer echt te doen op de dag dat ik zoveel weken ben. Dus daar is eigenlijk de update van de 39 weken. En nu ben ik dus 39 weken plus. Hoeveel dagen? Weet ik veel. Woensdag ben ik in ieder geval 40 weken. Nou, Bart's cadeautje is binnengekomen. Dat doen we later wel even wanneer Jola er is. Maar ik had ook iets besteld. Kijk hoe super cool dit is om te tekenen op de computer. Dan kan ik wat leuker lijntjes tekenen om foto's heen en zo. Creative Pen and Touch Tablet. Wauw. Het ziet er wel cool uit hoor. Ja. Het schijnt alleen dat het heel erg wennen is om dus op een andere plek te tekenen dan waar je het ziet. Maar dat is gewoon wennen. Oh, is dat een groot stuk voor mij? Yeah. Ah, dit is ook... Kijk naar het spierballen. Ik dacht dat het een standaard blond bok, maar number one dead. Number one dead. Ja, deze had ik echt nodig. Die van mij deed het niet meer zo goed. Pas u, schat. Chinees van gisteren. Ja. Kunnen we dat straks niet helemaal kijken? Misschien wel. Oké, we gaan dat tekendingetje even installeren. Jola die wil heel graag zien hoe het werkt. One hour later. Nou, het installeren duurde eventjes, maar we hebben het gedaan. Een half uur. Ja, best wel eventjes. It's working. Nieuw animator star is born. Ik ga die schrijven. Oké. Ik het kan. Nou, dat is al een stuk beter dan hoe ik het deed. Zo, hallo, goedemorgen. Het is dinsdag vandaag. En morgen is de big day. Morgen, dan ben ik uitgerekend. Dus dan zou ik wel weer even een 40 weken update doen. Als er dan vannacht niks is gebeurd, natuurlijk. Dus ja, spannend. We gaan het afwachten. Ik voel me goed. Ik heb wel heel slecht weer geslapen. 4 uur was ik wakker. En toen eventjes weer een uurtje geslapen nog van 6 tot 7. Nou, toen moest ik Jolen weer naar school brengen en zo. Dus het duurde even voordat ik was opgestart vandaag. Mijn schoonouders zijn net de deur uit. Die gaan nu naar een ander huis. Want op een gegeven moment wordt het natuurlijk een beetje drukjes in huis. En ik wil nog wel een beetje kunnen rusten. De komende dagjes, dus ik heb er zin in. Yeah! Ik ga misschien vandaag nog even wat foto's maken van de buik. Ja, het is misschien wel de laatste kans. Ik heb weer een HelloFresh box binnengekregen, dus ik ga vandaag weer even een beetje op de gezonde tour. Misschien hebben jullie het wel gezien, de afgelopen dagen was echt heel slecht met eten. Vroeg ook nog iemand, kan je misschien nog een keer de hele dag laten zien wat je eet nu je nog zwanger bent? Misschien wel leuk. Om dat vandaag even te doen. Mijn ontbijt heb ik namelijk al gefilmd. En daarna heb ik nog niks gegeten en ik heb nu trek. Dus de rest van de dag neem ik jullie even een beetje mee in mijn eten. Maar ik ga dus wel meer mijn best doen vandaag. Yo, scrambled eggs, jusje en mijn favoriet, een hele grote thee. Groene thee. Ik heb trouwens geen zout op het ei, geen boter en zo. Kijk, Bart
Bart, die had gewoon nog taart over van zijn verjaardag. Dus het is echt zonde om dit te laten staan. Ik kan er niks aan doen. Wordt steeds minder vers. En de kinderen komen straks. Ik moet Jolen ophalen en een vriendinnetje. En ja, en taart is echt slecht voor kinderen. Kan ik echt niet doen waar ze bij zijn. Maar gewoon als volwassen verantwoorde mensen doen. Ja. Wil je met dit of met dat? Ja, doe maar. Wil je veel of nee, wil je krokant? Maar, doe maar krokant. Huh? Ik wil het eikeltje. Met dit krokant ook weer? Ja. Nee, dat kan niet. Ik doe wel dit en dan raadelijke dingen. Wie moet er nog meer bij dit ding aan ijs eten denken? Zullen we even een crackertje eten of iets anders? Een broodje? Ja, gewoon een heersmiddel. Nou, dan neem ik zelf ook maar een broodje pindakaas. En deze, want die had ik nog staan, voordat het niet meer goed is. Lekker sappie. Ik ga voor de snelste veggie. Tada! Thanks to HelloFresh. Ik ga hiervoor. En I have zin in it. Even de keuken op en dan gaan we beginnen aan het spannende nachtje. Er misschien wel wat gebeurt of misschien ook helemaal niks. Dat zou wel kunnen. Ik hoop vooral dat ik gewoon heel lekker slaap en morgen gewoon lekker wakker word op de uitgerekende datum. En dan weer verder vlog voor jullie. Ik zie jullie weer woensdag in een nieuwe vlog. Tot dan. Fuck that joint.